Kapotte buitenband, vervangen. Lekker binnenband, vervangen. Het zit niet mee vanochtend. Niet mee, maar we kunnen daar van start. Ik ben helemaal klaar voor. We hebben er heel veel zin in vandaag. Succes! Weer succes! Ik wil graag hebben dat iedereen veilig terug op de markt in Terneuzen komt. Dat is hoofdzaak. En vooral dat ze genieten. De ziekte komt natuurlijk overal voor, ook in onze scholen, bij onze collega's, bij kinderen, bij familieleden van kinderen. Dus het is voor iedereen. Voor de samenhorigheid onder elkaar, dat is gewoon leuk om mee te doen. Ja, kom op! Het is natuurlijk echt een rotziekte en ik heb ook wel mensen in de familie die ook ziek zijn, dus ik weet waarvoor ik rij. Je hoort het te vaak en elke euro die dan onderzoek en zo kan bijgedragen worden is goed, hè? We gaan voor de 100% genezing. Dat zeggen ze ook in het ziekenhuis. Dus ik heb er alle vertrouwen in. That's the spirit, denk ik. Zo is dat. Bijna bij de finish. Wat voor gevoel geeft dat? Goed gevoel, hè? Dit was de Ride for the Roses. Tot de volgende! En we houden door! Hey!